bij deze nieuwe video. Vandaag een ander soort video hier op mijn kanaal. Vandaag ga ik het hebben over mijn haren. Ik maak echt video's over alles omtrent beauty. Haren echter maak ik de minste video's over, omdat ik niet echt heel goed ben met haren. En ik vind het ook niet per se leuk. Wat ik het minst leuk vind aan mijn hele klaarmaakroutine is mijn haren moeten doen. Dus vandaar dat ik er niet heel vaak video's over maak. Ik krijg wel heel vaak de vraag over hoe ik mijn haren verzorg, hoe ik het zo lang en dik krijg, etc. En daar gaat deze video van vandaag over. Want ondanks het feit dat ik geen expert ben hierin, ben ik wel 9 maanden geleden begonnen met een healthy hair journey. Die ik ook helemaal op mijn Instagram al die tijd jullie heb laten volgen. Ik heb ook een Instagram highlight waar alles op staat. Als je alles gewoon nog eventjes snel wilt zien, die staat gewoon nog op mijn Instagram. Want mijn haar is een avontuur. Ik heb altijd krullen gehad. Ik ben de enige in mijn familie, in mijn gezin, zeg maar, met krullen. Ik heb mijn krullen van mijn vader, maar ik ben niet opgevoed door mijn vader, maar door mijn moeder. En die heeft gewoon stelhaar en die was begonnen wat ze moest doen met krullen. Dus heel mijn jeugd, basically, heb ik gewoon rondgelopen met een knot, omdat ik gewoon niet wist hoe je krullen moet verzorgen. Vervolgens kwam ik achter styler. Ik denk dat elke krullenbol wel een haarstijlperiode heeft gehad, want het is gewoon makkelijker. Krullen verzorgen is moeilijk, je moet er echt moeite voor doen. En als jij 11 jaar bent, ga je die moeite niet doen en begrijp je er niks van. Dus ga je maar gewoon je haren stylen, wat vervolgens je haren helemaal opfokt. Dus ik heb een heleboel dingen gedaan met mijn haar. Daar ga ik jullie zo meteen alles over vertellen. Ik ga jullie laten zien hoe extreem beschadigd mijn haar was. Met extreem bedoel ik echt extreem. Het was letterlijk zo kort en geen enkele krul meer. En hoe ik dus van dat weer helemaal naar dit heb gekregen. Echt 16-jarige ik had mij nu moeten zien. Als zij nu kon zien hoe mijn haar er nu uitzag, was ze echt letterlijk flauw gevallen of zo. Ik had nooit verwacht dat ik mijn haar ooit zo zou terugzien. Dus ja, ik wil jullie laten weten hoe ik dit heb gedaan in een relatief korte tijd. Dus vind je het nieuw leuk, vergeet dan niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze haarvideo. Oké, ik ga er even goed voor zitten. Voordat ik begin met de tips, zal ik eventjes snel mijn haaravontuur vertellen. Mijn haarverleden, wat ik dus allemaal fout heb gedaan. Want het is ook handig om te weten wat je vooral niet moet doen. Als dit jou niet interesseert, je kunt het door en spoelen naar hier. En vanaf hier begin ik echt met de tips. Oké, dus zoals ik al net zei, altijd krullen gehad. Ik wist niet wat ik ermee aan moest. Ik wil dit verhaal ook niet te lang maken, dus ik ga een beetje snel doorheen. Mijn grootste omslagpunt was toen mijn moeder mij naar een kapster bracht en zij mijn hele haar eraf had geknipt. Ik moest gewoon janken. Mijn haar was gewoon zo kort en ze had het gestyled. Dus ze had het met stijlhaar geknipt. Maar zodra het gaat krullen, krulte omhoog en werd het nog korter. Dus dat was niet goed gedaan. Ze had het ook een hele lelijke bruin-rode kleur gemaakt. Al met al, het was niet mooi. Het was lelijk. En ik moest het per se stylen, want anders was het nog korter. Dus dat was echt een fiasco. En vanaf toen vond ik mijn haar echt vreselijk. En toen begon de downfall. Toen begon ik dus met mijn haren stylen. Ik begon met een nephaar. Nephaar was ook een avontuur. Ik heb elk soort nephaar gehad wat je kunt bedenken. Extensions, clip-in, waves. Dat het echt erin werd geweefd. Pruiken, U-part wigs. U-part wigs heb ik nu nog. Die zijn wel echt oprecht handig. Maar echt letterlijk van alles. Altijd nephaar, want het moest en altijd stijl. Toen kwam ik op het punt dat ik blond haar wilde. Jongens, alsof het nog niet erg genoeg was, ging ik mijn haren bleken. Dat heb ik 2 keer gedaan. Ik heb heel veel kleuren haar gehad. Blond, rood, bruin, zwart, van alles. Ombre, zo onder blond en dan daar een andere kleur. Of onder rood en hier gewoon nog bruin. Want ik vond het ook wel gewoon oprecht leuk om van kleuren te wisselen. Maar het bleken was echt fataal. Eerste keer blond was nog oké. Toen heb ik het 1 of 2 keer gebleekt. Volgens mij 2 keer. Toen was mijn haar nog wel oké. Wel stijl. De krul was er al lang uit. Maar wel gewoon oké. Maar de 2e keer blond, een aantal jaar daarna, toen heb ik het echt helemaal verkloot. Toen heb ik mijn haar 3 keer gebleekt en 3 keer heel lang. Te lang. Ik kon letterlijk met mijn handen door mijn haar en plukken haar kwamen er gewoon uit. Deze pluk hiervoor, deze die nou zo lang is, deze pluk was zo lang. Tot hier. Letterlijk dit. Gewoon dit. Ik pakte zo gel en dan plakte ik het zo vast aan de resten van mijn haar, zodat je het niet kon zien. Mijn moeder lachte mij uit. Het was gewoon helemaal verbrand, lelijk. Mijn haar was zo kort en ik had nep haar van hier tot echt hier en ook echt veel nep haar. En door al dat nep haar kreeg ik ook allemaal van die kale plekken op mijn hoofd en ook altijd pijn. Al met al, het was gewoon echt dramatisch. Nou, spoelen vooruit. Een aantal jaar later, toen wilde ik weer gewoon terug naar mijn echte haar. Ik had gewoon 1 droom en dat was dat ik geen nep haar meer hoefde. Dat was toen echt een droom voor mij.
Mijn doel was geen nephaar meer. Ik was er klaar mee. Ik wilde gewoon mijn echte haar kunnen rocken. Dus ik zei, als mijn haar ongeveer zo lang is, zo tot hier, dan ben ik gewoon blij. Maar ja, mijn haar zag er gewoon niet uit. Dus heb ik besloten van, ik ga er gewoon even een aantal jaar gewoon niet uitzien. Dit is het dan maar gewoon whatever, het moet maar. Dus 3 jaar lang heb ik niks gedaan met mijn haar. En het moest echt 3 jaar. Afhankelijk van hoe beschadigd jouw haar is, is misschien minder. Maar 3 jaar, omdat mijn haar zo extreem was. En ik heb gewoon 3 jaar lang gewoon niks gedaan met mijn haar. Niet gestyled. Ik heb het ook niet eens goed verzorgd. Letterlijk niks. Niks slechts, maar ook niks goeds. Gewoon niks. Gewoon knot in of whatever. Wat wel handig was, waren de U-Parts wigs. Vandaar dat ik die nu nog heb. Voor de mensen die niet weten wat een U-Part wig is. Is een pruik, maar die is zo hier open. En dan kan hier jouw echte haar. Dus kon ik hier een klein plukje haar laten van mijn echte haar. En dan de rest van mijn haar was gewoon onder die pruik gewoon helemaal beschermd. Dus dan hoefde ik er niks mee te doen. En dan kon ik hier een paar plukken haar eruit laten. En de rest was allemaal gewoon die pruik helemaal nep. Dus dat was ideaal, omdat ik dus niks wilde doen met mijn haar. 3 jaar lang heb ik dat dus ongeveer zo volgehouden. En toen begon ik echt verschil te zien. Mijn haar begon te groeien. Het werd dikker, langer, gezonder. Zelfs ondanks het feit dat ik er niks mee deed. Echt niks. Ook niet knippen. Ik knipte mijn haar ook niet. Ik dacht bij mijn eigen, ik heb liever lang haar dat dood is, dan kort gezond haar. Dat was toen mijn motto. En toen kwam ik weer in mijn proces van nu. Ik had mijn doel bereikt. Mijn haar was gewoon lang en het was oké. Maar het was wel dood. Want ik knipte niet. Ik deed niks ermee. Helemaal niks. Dus het was wel weer terug, maar niet gezond. Nou, toen kwam proces nummer 2 en dat was maak mijn haar gezond. En dat is waar ik jullie vandaag mee ga helpen. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe ik dus vanaf dat punt 9 maanden geleden naar nu ben gekomen. Binnen een maand eigenlijk. Ik zag al verschil binnen een maand. En binnen een half jaar was het echt goed. Dus binnen een maand begon ik te zien dat ook mijn haar echt dikker werd. Want mijn haar was lang, maar heel dun. Vooral hieronder was het heel dun. Ik laat even een foto zien. Daarom was het ook gestyled. Je kunt dan het beter zien dan met krullen. Onder was echt gewoon heel dun. Maar wel mooi lang, dat wel. Dus toen begon ik aan mijn healthy hair journey. En ik ga jullie vandaag die tips geven. Dus nou gaan we beginnen aan de tips. Ik heb hier de tips. Ik heb 10 tips om je haar lang, dik en gezond te laten groeien. Ik wilde dus vooral dat mijn haar weer dik zou worden. Niet meer zo dood onder. En ik wilde mijn haargroei bevorderen. Dus ondanks dat mijn haar nu al echt wel lang is, wil ik gewoon nog langer haar. Ik wil dat mijn haar nog meer groeit. Dus ik wil dus snellere haargroei. Ik moet wel zeggen, nu is mijn haar niet echt op zijn best, want ik was naar Spanje en het zeewater heeft mijn haar niet goed gedaan en ik heb ook al eventjes niks erin gedaan. Dus ja, nou is het niet eens op zijn best en alsnog is het wel mooi. Waar ik dus gelijk mee begon was dode puntjes knippen. Ik had een heleboel dode puntjes. Daarom was mijn haar ook zo dun onder. Ik heb dat heel lang uitgesteld, want ik wilde gewoon zo graag lang haar. Ook al was het dood, maakt het niet uit. Maar ik heb met dode puntjes geknipt en mijn haar voelde dik aan, jongens, onder. Ik dacht echt, oh my gosh, wat een verschil. Ik voelde zo onder en het was gewoon even dik als mijn haar hier. En dat heb ik echt nog nooit gevoeld. Normaal, wanneer ik zo hieronder voelde, was het echt zo heel dun. En wanneer ik mijn haar stijl maakte, wat ik alsnog een aantal keer heb gedaan, wat ik niet had moeten doen, maar oké. Dan kon ik het ook niet gewoon stijl laten, want het werd hieronder helemaal zo raar frizzy. Dus ik moest onder zo een krul maken met een krultang. Nou kan ik gewoon mijn haar stijl maken en het onder ook gewoon stijl houden. En het is gewoon zo dik en gezond. Dus dat is echt heel belangrijk. Nummer 2 is de juiste haarproducten vinden. Vooral als je krullen hebt als ik. Jullie weten, krullen is echt een avontuur. Je moet uitzoeken wat voor krullen je hebt. Ik zal jullie eventjes mijn haartype vertellen. Dan heb je een referentie als je ook krullen hebt. De soort krul die ik heb is 3B. Ik heb medium dik haar. Niet heel dun en niet heel dik. Ik heb hoge porositeit. Dat houdt dus in dat je haar meer droog dof is. En ik heb hoge elasticiteit. En dat houdt dus ook in dat je haar droog, futloos, slap, pluizig. Ik heb heel pluizig haar. En dat het dus proteïne moet hebben. Je kunt hier gewoon video's over vinden online. Als je niet weet wat voor haar je hebt, zoek gewoon online. Dat heb ik ook gedaan. En je kunt zo kijken wat voor haar je hebt. En aan de hand van dat kun je ook weer zien wat voor soort product je moet gebruiken. Als je krullen hebt, gebruik de Curly Girl methode. Kruidvat heeft een hele krullenhoek met allemaal perfecte producten daarvoor. Ik haal mijne ook allemaal daar bij de Kruidvat. Dus daarin kan ik jullie niet in adviseren. Want elke krul is anders. Elke haar is anders. Dus je moet gewoon even voor jouw eigen kijken wat werkt voor jou. Wel heb ik een video opgenomen met mijn krullenroutine. Die zal ik jullie eventjes laten zien.
Nou, dat is dus mijn routine. Heb jij nou stelhaar? Ja, je kunt dan gewoon zien wat voor haar je hebt. Is je haar droog haar? Producten voor droog haar? Is het vettig haar voor dat? Je moet gewoon eventjes zo kijken. Maar heel belangrijk dat je wel goede producten gebruikt. Nummer 3 is rijstwater. Als je wilt dat je haar dik wordt en gaat groeien, rijstwater. Oh my gosh, ik rave al over rijstwater sinds 9 maanden geleden. Jongens, I cannot. Ik zag zoveel verschil. Rijstwater is letterlijk wat de naam zegt. Je pakt rijst, je pakt een bakje met water, rijst erin. Er zijn ook heel veel video's over online. Ik heb het ook laten zien op mijn Instagram. Je laat het rijst in de water voor 24 uur. En dan als je je haren gaat wassen, als je helemaal klaar bent, gewassen, alles gedaan met je haar, pak je die rijstwater. Die haalt de rijst er weer uit. Het water hou je erin. En daarmee ga je zo helemaal zo over je haar. Je doet je punten zo in dat water. En dan was je het er weer gelijk uit met water. Het is een rijstwater rinse. Dus het is gewoon een rinse. Gewoon over je haar heen en klaar. En je gaat echt zien dat je haar verandert. Ik zag gelijk verschil. Maar ik moet wel zeggen, gebruik het niet te vaak. Want het is proteïne. Je bent dus je haar aan het volknallen met proteïne. Dus eerst moet je weten of je haar proteïne moet hebben. Als het heel droog is als mijn haar, moet je waarschijnlijk proteïne hebben. En ook niet te vaak doen. Ik deed toen 1 keer per week in het begin. En nu ongeveer 1-2 keer in de maand. Nummer 4, wat ook super veel verschil maakte, is overnight hot oil treatments. Dus olie in je haar. Jongens, olie in je haar maakt zoveel verschil. Ik zie nou ook weer dat mijn haar droog is, omdat ik al heel lang geen olie haarmasker heb gebruikt. En ik ga jullie laten zien wat ik gebruik. Ik heb een kant-en-klare haarolie die ik gebruik, maar ik heb ook olies die ik mix. De kant-en-klare is deze. Deze is al op, zoals je kunt zien, maar ik heb nog een andere, die is vol. En van Haircare by Sen heb ik hier de natuurlijke knoflookolie. Deze is geweldig. Het maakt je haar minder droog, het laat je haar groeien. Je gaat echt zien dat de kwaliteit van je haar echt beter wordt met alleen dit. Het stinkt wel echt, maar zodra je je haar wast, is die geur echt helemaal weg. Ik laat dit gewoon de hele nacht intrekken. Ik ga hiermee slapen. En jongens, wow, wat een verschil. Ik breng het gewoon zo aan op mijn hoofdhuid en dan een beetje zo mezelf masseren zo met mijn handen. En dan een knot in de rest van mijn haar doe ik het ook, een knot. En daarmee ga ik slapen. Is echt geweldig. En wat ik ook doe is dat ik verschillende oliën mix. Ik heb gewoon opgezocht online welke olie wat doet voor je haar. Ik heb mij dus gericht op echt droog haar en zo. Een van de oliën die ik echt altijd gebruik is kokosnootolie. Echt geweldig voor je haar. En ik mix het vaak met arganolie. Gewoon allemaal te halen bij kruidvat. Die mix ik, doe ik op mijn hoofdhuid en in de rest van mijn haar. En dan doe ik een knot. En omdat ik wil dat het echt super goed intrekt, maak ik er een hot olie treatment van. Dus ik maak het warm. En dan gaat het beter intrekken in je huid. Wat je kunt doen is dat je het gewoon in een pannetje heet maakt. Dat was wat ik deed in het begin. Is wel extra werk. Dus ik heb bij de AliExpress dit dingetje gehaald. Dit is zo'n haarding die je zo op je haar kunt doen. Als je dus dat allemaal in je haar hebt gedaan, doe je dit. Je doet het in de stopcontact en deze wordt warm. Je doet hem aan en hij wordt gewoon helemaal warm. En het maakt je hoofd super, super heet. En dan gaat het allemaal beter intrekken. Dit laat ik voor ongeveer een half uur tot een uur. En dan ga ik ook weer gewoon slapen met al die olie in mijn haar. En dan kan het gewoon ook weer de hele nacht intrekken. Dus dat is echt ideaal. Als er iets is wat ik uit deze video echt aanraad, is het olieën en rijstwater. Die twee dingen maken echt het grootste verschil. De volgende tip is haarmaskers. Haarmaskers maken ook super veel verschil. Ik doe altijd hot oil treatments 1 keer in de week. Haarmaskers in het begin ook 1 keer in de week. Maar nu ook ongeveer 2-3 keer per maand of zo. Eentje die ik echt geweldig vind is deze van Garnier. Deze vind ik echt heel fijn. De Banana Hair Food. Dit is een 3-in-1 masker en ook echt gericht op droog haar. Die vind ik heel fijn. Maar nogmaals, pak gewoon een masker die goed werkt voor je haar. En een masker hoef je ook niet heel lang in te houden. Hangt er vanaf welke je gebruikt. Sommige zijn slechts 10 minuten, een kwartier, een uur, whatever. Ik houd altijd wel gewoon lang in, omdat het dan gewoon beter werkt. En als je snel wil samen, wat ik ook af en toe ben, is dat ik mijn conditioner vervang met een haarmasker. Dus dat is ook een snelle manier om een haarmasker te gebruiken. De volgende tip is hoe je gaat slapen met je haar. Ook dat is belangrijk, want een nachtrust kan je haar echt helemaal verpesten. Ik slaap altijd met mijn haren vast, slaap nooit met je haren los, want dat is echt finesse. Je gaat klitten krijgen, of je nou krullen hebt of niet. Je gaat klitten krijgen, je haar gaat beschadigen, afbreken, etc. Ik slaap altijd met mijn haren vast in een staartje. In een
hele losse staart en dan zo echt zo hier. Letterlijk hier, zodat ik niet op mijn haar slaap. En ik heb ook vaak iets op mijn hoofd, zoiets bijvoorbeeld. Daar doe je dan je haar in. Pak iets van satijn, dat is heel belangrijk. Het moet glad zijn. En dat gaat er ook voor zorgen dat je gewoon opstaat met mooi, zacht, mooi haar. Dit was ook echt een life changer. Want toen ik dat dus vroeger nog niet deed, moest ik elke dag mijn haar opnieuw doen. Elke dag moest ik weer mijn haar ook een beetje nat maken, product erin doen. Het was echt een gedoe. En nou hoeft het amper meer. Ik ben letterlijk vandaag zo opgestaan. En het is nog goed. Het is nou dag 2. Ik kan hier ongeveer 3 tot 4 dagen gewoon mee doen. Echt fantastisch. Dus dat is echt heel belangrijk. Tip nummer 7. Vooral belangrijk voor de krullenbollen, maar ook voor iedereen gewoon met een stijl haar. Niet je haar te vaak wassen. Shampoo is funest voor je haar. Want het zuigt gewoon al het leven uit je haar. Shampoo is belangrijk om je haar te wassen. Obviously, je moet een schoon haar hebben. Dan was je haar niet te vaak. Als je krullen hebt, is het heel makkelijk. Was je haar gewoon 1 keer in de week en klaar. Het valt ook niet op dat het vettig is. Ik weet dat bij de meiden met een stijl haar vettig haar echt opvalt. Maar probeer het toch, ondanks dat het vettig wordt, probeer het toch 1 à 2 dagen uit te stellen. Doe even een staart of een knot of een bepaalde haarstijl, waardoor het niet opvalt dat je haar vettig is. Droge een shampoo ook heel handig om er nog eventjes goed uit te zien. Ga niet om de 2 dagen je haren wassen of elke dag of whatever. Probeer als je stijl haar hebt, 2 keer in de week dan maar. 2 keer of zo, als dat lukt. Maar ga niet elke dag je haren wassen, want het is echt slecht voor je haar. En je gaat ook zien dat hoe vaak je je haren was, hoe vettiger je haar gaat worden. Dus ja, het werkt juist averechts. Nummer 8 is hoofdhuidmassages. Je kunt het doen gewoon met je handen, maar je hebt ook een bepaalde tool. Maar gewoon even elke dag gewoon een aantal minuten gewoon eventjes zo met je vingers zo even over je hoofdhuid heen. Niet te hard, je hoeft niet helemaal te krabbelen of zo. Want dit stimuleert haargroei en dat is wat je wilt. En het is heel gezond voor je hoofdhuid. Wat ik ook vaak doe als ik iets van een olietje erin heb gedaan, is dat ik dan zo dit ga doen. Gewoon 5 minuten, hoe lang jij wilt. Gewoon eventjes, gewoon dit doen. En dat is heel goed voor haargroei. Nummer 9 spreekt denk ik wel voor zichzelf. Maar ik ga het alsnog vertellen. Geen hitte gebruiken. Of in ieder geval niet te vaak. Niet te vaak je haar feunen. Stylen is echt funest. Vooral als je krullen hebt. 1 keer stylen is al funest. Ik heb mijn haren alsnog af en toe gesteld. En het kostte me echt weer eventjes om mijn haar weer een beetje gezond weer terug te krijgen. Dus je gaat echt verschil zien. Niet te veel hitte. Gewoon probeer weg te blijven van hitte. Elke soort hitte. En als je het toch gebruik dan iets van een hittebeschermer in je haar. En last but not least, gezond haar komt ook van binnenuit. Dus gebruik ook haarvitamines, wat ik ook heb gedaan. Ik heb er een heleboel gebruikt die ik ook wel heel fijn vond. Lekker en goedkoop, zij die van de Kruidvat. Gebruik haarvitamines, want een goede gezonde haargroei komt ook echt vanuit. Ook als je een heel slecht dieet volgt, geen water drinkt, ga je het ook terugzien in je haar. Dus die dingen hebben echt effect. Dus als je gezond haar wilt, werk ook van binnenuit. Nou mensen, ik heb echt lang gepraat. Oh my gosh, ik ben echt kapot. Ik hoop dat jullie iets hebben gehad aan deze video en ik jullie vooruit heb kunnen helpen. Als jij nog goede, gezonde haartips hebt, let us know beneden in de reacties. Ik ben altijd op zoek naar nog meer tips en tricks. Maar ik moet zeggen, deze routine die ik nu heb is echt fantastisch. En ik zie echt heel veel verschil in mijn haar. Vooral in de dikte hieronder, dat had ik echt nooit. Dus ik hoop dat ik jullie hiermee heb geholpen en jullie hebben genoten van de video. Nou, vond je de video leuk? Geniet een like. En te abonneren. Ik plaats hier ook nog 2 video's in beeld. Je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!